Hallo allemaal, hoe gaat het met jullie? Dit is mijn reading voor de maand september. Ik heb vier kaartjes getrokken uit vier verschillende orakelkaartensets. Het een eenhoornkaartje, een drakenkaart, een engelenkaart. En dan nog een van mijn lievelingsdecks heb ik dus ook een prachtige kaart getrokken, zodat jullie hier kunnen zien. Nu, bij de eenhoorns kwam deze kaart naar voren. Zoals jullie zien, een prachtige gevleugelde eenhoorn. Ook wel Pegasus genoemd. En daar staat bij de informatie steun. Vraag om hulp, neem meer rust en koester jezelf. Dus het wordt een maand waarin we blijkbaar weer heel erg gesteund gaan worden door de lichtkrachten. Door de eenhoorns, de draken, de engelen, de natuurwezens. En het is ook belangrijk om rust te nemen op tijd en goed voor onszelf te zorgen. Het is een hele mooie, prachtige kaart, zoals dat jullie kunnen zien. Echt een prachtige Pegasus die ons ondersteunt in de maand september. En dan hier bij de drakenkaarten heb ik deze prachtige kaart getrokken. Het is een lucht- en waterdraak. En daar staat ook bij geschreven: helpt je om in contact te komen met de hogere frequenties. Vertrouw je intuïtie. Ontwikkel je psychische gaves. Wees open en toegankelijk. Dus dat is ook een heel erg mooie kaart. Ook weer heel erg mooi getekend. Echt een prachtige lucht- en waterdraak. De elementen lucht en water zouden ook een belangrijke hoofdrol spelen in de maand september. Dus zoals het erbij staat, helpt om je contact te maken met de hogere frequenties. Daar wordt weer al iets op gewezen dat we heel erg veel steun krijgen van de lichtwezens, de draken, de eenhoorns, de natuurwezens, de engelen. Dus veel steun in de maand september. En dan hebben we hier een prachtige aartsengel die ook naar voren kwam. Aartsengel Sandalphon. En deze aartsengel staat bekend dat hij heel erg met de aarde verbonden is. En dat hij ook, als we wensen hebben, dat we de wensen die we hebben aan aartsengel Sandalphon mogen overdragen. En deze engel zou dan onze wensen naar de bron brengen. Dat is ook een hele toffe, mooie aartsengel om mee samen te werken. Hey, de natuur is blijkbaar ook heel erg belangrijk in de maand september, dat we ons met de natuur verbinden. Daarom dat deze element, de draak, ook naar boven kwam. De draak van lucht en water. Elementen, heel belangrijk in de maand september blijkbaar. En dat zodat we ook altijd hulp mogen vragen, ook aan aartsengel Sandalphon, die in de maand september blijkbaar ook heel erg aanwezig gaat zijn. Dus we mogen hem altijd om hulp vragen. En als we wensen hebben, mogen we deze wensen aan aartsengel Sandalphon overdragen, zodat hij deze naar de bron kan brengen, zodat onze wensen vervuld kunnen worden. Een prachtige aartsengel Sandalphon. En dan de laatste kaart die ik heb getrokken voor de maand september is overcoming obstacles. You can overcome anything. Dus heel erg duidelijke boodschap is dat we alles kunnen overwinnen. Alle obstakels kunnen we overwinnen. We hebben de kracht in onszelf. Je ziet hier weer ook al wat natuur opgetekend. Een mooi vogeltje. En hier een tak en wat bladeren en zo. Een grote rots met een zwaard in. Dus het zwaard staat symbool voor onze kracht.
Dat we zo sterk zijn dat we zelfs door symbolisch bedoeld door steen kunnen gaan. Want we zijn veel sterker en veel krachtiger dan dat we denken. We kunnen echt heel erg veel aan. Dus ja, we kunnen alles overwinnen en moeten gewoon echt geloven in onszelf. Innerlijke kracht in onszelf ervinden. En geloven in onszelf, goed voor onszelf zorgen. En ons verbinden met de natuur, ook wel heel erg belangrijk, zoals dat de kaarten aangeven voor de maand september. Dus ja, dit was mijn reading voor de maand september. Ik hoop dat jullie er iets aan hebben, dat het jullie kan inspireren. En ik wens jullie nog heel erg veel moois toe en een heel erg fijne tijd. En heel erg veel liefs van mij.